heb ik allemaal reclameborden. Hier heb ik ook iets heel aparts. Een heel groot, ook een fotoapparaat. Dit is Heilige Vincent. Sigaren, knippers, zakmesjes. En hier, dit zijn allemaal oude kinderserviesjes. En hier heb ik allemaal oude camera's. Hier bovenop. Ik ben vroeger met mijn ouders, toen ik 18 jaar was, ben ik mee naar Friesland gegaan. Want het kostte hier vroeger helemaal niks. De huizen tenminste. En ik heb altijd antiek verzameld. Dus ik heb nooit geld over de balk gegooid. Ik heb altijd leuke dingen gekocht wat ik mooi vond. Dit is een rijsttypemachine, die kon je opvouwen. Die kon je opvouwen. Hier staan leuke verzameld met allemaal gietijzeren spaarpotten als kacheltjes voor hem. Die verzamel ik ook zelf. En allemaal oude olieblikjes en zo, poetsmiddelen. Het zijn allemaal verschillende modellen. En allemaal grote heilige beelden. Wat ga je ook met die heilige beelden? Nou, ik vind ze gewoon mooi. Ze stralen toch wat uit. Dit is Jozef met kindje Jezus. De heilige Antonius dus, heb je die staan? Ja, heb ik ook staan. Waar staat die? Hier staat hier om de hoek. Ja? Ja. Dat zijn we herinneren. En dat is een heel bijzonder beeld. Dat is als je iets kwijt bent, dan moet je dat beeld aanbidden en dan geeft u je gedachten terug. Dat is deze hier. Dit is heilige Antonius. En vroeger was het ook wel zo, als het dan niet werkte, dan zetten ze het beeld wel eens in de hoek neer. Omgekeerd. En dit is, komt uit een café uit Amsterdam. Wat is dat? Dit is een konijn opgezet. En hier een keeshondje. Wat ben je dan mensen niet het keertje? Nou ja, je moet je een liefhebber voor hebben, hè. Ik zou het zelf niet willen hebben, zo'n mijn eigen hond opgezet, maar er zijn mensen die het wel hebben. Nou ja, dan moet je moet er overal aan meedoen, hè. Ja. Hoe lang staan die beesten hier al? Deze staan hier nog ongeveer een jaar. Kun je daar nog verder? Nou, het loopt hier eigenlijk een klein beetje dood. Moeten we de andere kant even uit. En in deze ruimte zit ik de hele dag te wachten als klanten komen. En hier zit ik dan de hele dag aan te wachten. Ja, en dan zit ik gewoon wat kleine dingetjes te repareren. Want hoeveel klanten komen hier nou, Dijs? Nou, dat is heel verschillend. Soms komen er 3 op een dag en de andere keer komen er 15 op een dag. Het is gewoon heel verschillend. Maar ik zijn meer. Ik heb ontzettend veel vaste mensen die gewoon, weet je wel, ja, kennissen gewoon, weet je, die komen hier gewoon een bakje doen en eventjes praten en eventjes kijken en ja, zo'n beetje, ja. En weten de mensen je wat te vinden hier? Nou, ik zit hier al 20 jaar. Als ze me nou niet meer vinden, dan vinden ze me nooit meer. Maar vroeger had je veel meer jonge mensen die spulletjes kochten, verzamelden en zo, weet je, maar dat is tegenwoordig niet meer. Het zijn meer tegenwoordig de oude mensen, ja. Wat hebben we daar staan dan? Hier heb ik al mijn voorraad staan. Dit is gewoon nou, een magazijn, kun je wel zeggen. Hier staat ook helemaal vol. Hier komen geen mensen. Hier staan allemaal kachels, houtkachels en ja, opgezette beesten. En wat voor mensen komen hier nou? Nou, verzamelaars. Kijk, vroeger verkocht ik heel vaak als mensen bijvoorbeeld met Sinterklaas of met Kerstmis kochten ze kleine cadeautjes, maar dat is een beetje over. Dat waren gewoon, ja, mensen gaven ook aan elkaar oude dingen, maar tegenwoordig is het meer IKEA. Ja. En hier kun je ook niet zoveel verder meer. Ik wil ook ooit met een museum beginnen. Oh, eigenlijk ga je hier al een museum, ja, hè? dat is ook zo. Ja, ja, ja. Ik ga ook nooit op vakantie, dat zegt me niks. Nee, hè? Nee, dit is mijn vakantie. Ja. Nou, goeie. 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 Ben je me onderman? Wat wij aan de wand binnen? Ja, wat daar. Ik ben hier bezig mijn haar te knippen. Toen kwam hij om iets jou zitten leiden? Nou, even wat ze nou dan alles even bijpraten, toch? En wij hier met dan hoe? Ja, nou, dat weer wel een beetje zakelijk. Zakelijk? Ja, heel zakelijk, ja. Dus dat zien we maar net uit de doeken, hoor. Nee, dat doen we niet. Heb je een milde plan? Nee. Wilde plannen hebben we niet meer. Die tijd hebben we gewoon, hoor. Oh.
Ja? Nou, ik denk het wel, hoor. Maar wat dan? Nou, wij zijn we weer even zakelijk bezig. Dus, Maar heb je dan een bedroog of zo? Of, nee, dat hebben we net. Nee. Gewoon voor een speeltuin Gewoon, ja. en dergelijke. Weet je. En de groen, hoe dat daar maat en hoe dat zil en van wie die is en hoe we dat daar even regelen zullen. wat zijn de regelen dan? Nou ja, alles met Wij hebben van Tjerge een hoekje van hem in gebroken. van min groen. Van zijn groen. Nou, en dat daar mag- praten we even over hoe dat nou moest. Of we dat nou keepje moest, nou wat er het verheren wordt. Nou ja, dat is dan heel schoflien. Maar nou denk ik, nou zal er haast wel uit werden, maar nou is er zelf weer haast aan het uit. Ja, nou ja, zo gaat dat dan, hoor. Ja. Ja. Dus dat is nou een twijfel wat je maar in dat hoekje maakt. Ja. Ja, dat dat nog horen willen, wat Ja. dat nog weet wel. Misschien zouden we dat wel om de prijs met op te dromen, hè? Ja, dat weet ik nog ik dan net, ja, wat er vrij is. Want je dat kent van u, is dan een heel probleem natuurlijk. Hè? Ja, dat heb je gelijk hoor. Ja. Nou, zijn we vast uitkomen. Ja? Ja. Denk het wel. We hebben altijd nog op Nou, we hebben altijd opgereden. Soms maar nog mooi, maar we rijden alles op. Vol aan dieren. Daar net heen. Kom je. Kom je. Dan zullen we even bij de piekjes zijn, jongen. Och je. Ja. Want die avond, dat vind ik altijd lekker. Als je komt, zodra ze me vernemen, dan komen ze bij me. Nou, dan zet ik er even wat bij, wat op een hurk. Even over de beulen streken. En deze maat die vindt dat ook fijn. Dan ben je niet meer weg. Vind je dit mooier als in een huiskamer zitten? Dit is mooier als thuis in de kamer zitten? Ja. Jongen, je mag nog in een hoef zitten, hoor op. Maar je zijn ketsen, mensen nu, je kan je wel op een schouder zetten? Ja. Dat wil wel wel zien dan. Ja, maar ja, dat moet ze me krijgt doen aanvallen, hè? Hè, dat moet ze me krijgt doen aanvallen. Hè? Ja, maar me krijgt doen aanvallen, wat is dat? Normaal wil je dan vleuren we hem zelf wel op. Hè? Ja, hoppakee. Hey. Nou, kom doe er nog maar uit. Het gaat nog mooi weg met die. Praat je echt in? Ja. Oké, even komen ze. Nou jongens, kom maar even, hè? Kom maar even. Ja. Het is even zijn, hè? En als dit hier op elkaar moet je het mee verzamelen. Pikje? Ja. Maar ja, het is ook een spultje samen mee. En dan ben ik een echte wapen, hè? Als ze skierlijk net meer lezen, Dan gaan ze voort. dan slaat ik ze. Kapper aan. Ja. Dat mag ik me. Dan is het leven door. Dan is het leven door, ja. Dan moet er weer naar je komen. Maar zolang het ze goed lezen, nee, dan. Ja, ik ben er wel bezig mee, maar het is net zo dat ik echt de site van nou. Die pikken die had even geleven hier. Dat kan ze wel vergeten.